OOGPUNT Spraakwater. Gemeente Goorlen. Regenboog. En als je niet gelooft, heb je water in je hoofd. Afval in het riool is een no-go. Kijk maar naar de blob in Mexico. Want wel in de wc mag is PPP. Niet wetspoeling, niet door de play. Gebruik je plastic meer dan een keer.